Hoe ziet de oplossing eruit? Als je het heel kort moet zeggen, dan bestaat de oplossing eruit dat een deel van Enia, het gezonde deel, dus zorg, schade, en een deel van de levenportefeuille wat na ingang van de noodregeling is opgebouwd, dat gaat door in Enia Nieuw. En dat wordt volledig kapitaal gedekt. Dat is volledig weer gezond. Dat gaat een applicatie doen voor een vergunning. Zodat het weer als gezonde verzekeraar op de markt actief kan zijn. En het deel wat voor de datum van de noodregeling is, waar het kapitaaltekort is ontstaan, dat gaat dan om Enia Caribe Leven. Die worden dan vervolgens door de overheden en via de dividendbijdrage van de centrale bank gefinancierd en zekergesteld voor de toekomst. Nou, dat komt er eigenlijk op neer dat voor die polishouders die dus afhankelijk zijn van de bijdrage die door de landen en de CBCS en het resolutiefonds wordt gedaan, dat zij de komende 50 jaar op die manier worden gefinancierd en op die manier wordt hun aanspraken volledig vergoed. En dus waar komt dat geld vandaan? Dat was uw subvraag, zo u wil. Nou ja, dat geld komt van een commitment van de landen. Curaçao, die heeft gecommitteerd en verantwoordelijkheid genomen voor 30 miljoen per jaar. Sint Maarten voor circa 2,3 miljoen per jaar. En de CBCS heeft aangegeven dat wij aan dividendbijdragen 15 miljoen zouden kunnen bijdragen in de komende 50 jaar voor deze oplossing.